trainen man. Ik ben even de ruiter naar een wedstrijd. En ik ga meestal in het blauwe bos. Ik rijd vaak 400 meters extensief en dan dat is meestal op sneeuw. Ik ben met mijn tweede interval bezig. Oh, we staan hier een keer een klap van achter. Show me heen en ik denk van nou, wat dit nou is. Ik denk, ik krijg gewoon Scott Hagel in de bos, dat er op mijn shit of weet ik veel wat. Maar nou nee, het is een buizerd, een dikke buizerd, dat is het. Maar ik wist nog net zo rap, dus ik onderwijs ik dan een peker achterom zien. En toen zei ik een vrouw die in de keuken stond. En ik kwam achter het huis en ik zei naar haar, ik zei, ze mag net schrikken. Ik zei, want ik zal even een aanval een buizerd. Zo wat bloed en wat plakjes. Dus ja, nou, die moest eigenlijk al wat leidje. Dus ik dacht, die maakt een grapje of zo. Dus. Maar toen had ze het even zien en toen werden ze al wat serieuzer. Inmiddels zie ik hem wel wat in de hollen. Ik heb dan nog even een sprintje genomen en de jongens zei ik net altijd best slippen. Nou, over de toen heb mijn vrouw nog even naar de dokter bellen om te vragen of misschien een tetanus prik ik verstandig hier. Nou, dat heb ik niet in. Als ik jou weer, dan zou ik denken, ik ga je net met de hut rennen. Maar ik denk het al gewoon zo, want ik ben nieuwsgierig met nest hier, dus ik ben juist op allemaal weer heen gegaan te zien. En, maar ja, ik kon net een nest vinden. En je een helm op? Ik ging geen helm op, dat net. Maar ik heb wel vaak achterom zien. Ik denk van ja, stel je voor dat er weer te grazen neemt, je weet maar nooit.